ruiken we zijn rolmachine. Oh, het is allemaal nep. Dit is gewoon nageslagen. Plastic vuur. Ja. Schijnbedrieg. Men ziet wat er niet is. Het is een illusie. Zoals Aristoteles zei, het staat hierop niet echt. Vriendschap is een illusie. Waar is de man met de Waar is die man van? Doet hij Dat kun je niet zien. Ja, ik denk het. Dat is normaal mensen vol met een gitaar. Ja, maar normaal ga je toch altijd met een gitaar bij je dak in zitten. Ja, zeker. Ik doe dat elke zomer. Naast de glas. En ik heb de viool en dan zitten we in de gang van de metro. Zo, nou jongens, dit is een feestfire. Really pissed. Yeah. My dad wishes you all pretty pasty. Michael, what you said, man? Okay. Paalbound. Yeah, Paul Baum. PB. Yeah, PB.